Goedenavond, dames en heren. We vinden het fantastisch dat jullie hier bij dit regenachtige evenement zijn gekomen. We willen jullie van harte welkom heten. En natuurlijk ook een warm welkom voor Dwight en voor zijn muzikanten. We hopen te gaan genieten van een geweldige muzikale avond. We hebben gekozen voor hele mooie muziek. We hopen ook dat de woorden die gesproken worden door de muziek heen, dat die ook iets mag betekenen voor jullie als luisteraars. We gaan beginnen zometeen met de muziek. Dan hebben we in het midden een kleine overdenking. Nicola van Amerom die zal nog eventjes met jullie stilstaan bij de kerstgedachten. En vervolgens gaan we verder met de muziek. De foodtrailer staat hierachter. Er is wat warms verkrijgbaar. Daar links staat chocolademelk. Daar staan ook onze gasten uit Oekraïne in. Jullie hebben ze wellicht al ontmoet. En we willen ook graag onze gasten uit Oekraïne die hier verblijven op de Klinzen nog even een extra warm welkom heten. Dus graag een warm applaus voor onze gasten. En een hele fijne en mooie muzikale avond toegewenst. Goedenavond. Gaat het goed met jullie? Het is een beetje oneerlijk, want ik sta over een overdekking en jullie staan in de regen. Maar dat heeft te maken met het geluid en de technici hier zo. Dus. Maar ik ga jullie helpen vanavond. Zeg even tegen je buurman of buurvrouw. Vanavond. Nog een keer. Vanavond zit ik in het koor. Ja, bij deze. Dus jullie zitten allemaal in het koor. Dus ik ga soms jullie hulp inroepen. Dat hebben jullie niet gezien onder de flyer. Maar er stond in kleine lettertjes. U maakt onderdeel uit van het koor. We gaan beginnen met een denk ik wel bekend nummer. Go Tell It on the Mountain. Bekend bij ieder? Bekend bij u? Oké, hier gaan we. Come on and go. Tell it on the mountain. Mountain, over the hills and everywhere go, tell it on the mountain that Jesus Christ is born. While shepherds camp, they're watching over silent flocks by night. Behold, throughout the heaven there shone a holy light. The shepherds feared and trembled when low above the earth rang out the angel chorus that hailed the Savior's birth. Okay, here we go. Come on and go. Hey, over the hills and everywhere go. Tell it on the mountain. While shepherds fear and tremble when low above the earth rang out the angel chorus that hailed the Savior's birth. Down in a lonely manger, our humble Christ was born.
jullie erin, let op. Come on and go tell it. Jullie say, go tell it. Go tell it. Tell it on the mountain. Jullie say, hey. Hey. Tell it on the mountain. One more time, say. Lekker hoor. In Oudkerk zijn we volgens mij vandaag. En hoe zeg je het op zijn Fries? Oud? Kom maar even. Ja, jawel. Nou, dan kom ik gewoon naar je toe. Dat is net zo makkelijk. Hoe zeg je het? Altjerk. Altjerk. Is dat goed? Altjerk. Ik ken alleen Mem en Jouwert. Dat is het enige wat ik ken. Vanwege de passion. Maar we zijn nog steeds in de kerstsfeer. En het volgende nummer kennen jullie vast ook wel. Joyful, joyful Lord. Is de andere. Joy to the world. The Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare room, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. And heaven and nature say one. Joy to the earth, the Savior reigns. Let men their songs employ, while fields and floods, rock hills and plains, repeat the sounding joy, repeat the sounding joy, repeat the sounding joy. Ik denk dat jullie een beetje koud hebben, dus ik ga je helpen. 2 handen, laat me je 2 handen zien. Let op, heel makkelijk. Krijg het gelijk warm. En let op, het volgende gaan we doen. Heel simpel. Joy to the world. Joy to the world. Oké, alleen de dames, say. Hey. Mooi hoor, dames. Joy. Oh, dat is hoog, hè? To the world. Oké, de mannen. Joy, say. Hey. Netjes mannen. Come on in. Hey. Everybody say joy, joy, joy to the world. Everybody say joy, joy to the world. For the last time said now. Joy, woo, to the world. Hey, joy, joy to the world. Joy, woo. Ik vind het echt leuk in Altskerk. Oldskerk. Ja, ik moet even oefenen hoor. Even oefenen. Ik was misschien ook goed om te vertellen. Want ik denk dat misschien dat dit al reeds maanden gepland stond dat wij hier zouden zijn. Maar dit is afgelopen dinsdag kwam ik in contact met Paulien. En ze had zo'n geweldig idee. En toen ze me het initiatief uitlegde wat ze wilde gaan doen hier. Dacht van ja, mijn agenda is wel een beetje vol.
eigenlijk niet gepland, maar ik wil toch komen, omdat ik geloof in dit concept. Want het is... Ja, dan mag je een applaus. Het is een applausje waard. Want het bijzondere vind ik dat zij niet alleen zeg maar, dit faciliteren, maar ook de Oekraïense mensen onderdak geven. En het volgende nummer zegt eigenlijk dat je, ondanks tegenslagen, dat je niet altijd daar beneden zal blijven onderaan de berg, maar dat je ooit weer naar boven mag klimmen. Dat er betere tijden komen. Dat je deze tijden, moeilijke tijden, zal overkomen. En dat is ook eigenlijk mijn boodschap naar u, naar jullie, naar jou. Ik weet niet hoe jouw jaar is geweest in 2022. Misschien heb je iemand verloren die jou dierbaar is. Misschien ben je zelf ziek geweest. Of misschien heb je je baan verloren. Of net zoals de Oekraïense mensen, een verschrikkelijk tragedie plaatsgevonden in je land. Ik ben een gelovige jongen. En ik geloof dat God mijn leven, ons leven in zijn handen heeft. En er is een lied dat zegt: We shall overcome. We shall overcome. We shall overcome someday. Deep, deep in my heart, I do believe that we shall overcome someday. We shall live in peace. Yes, we shall live in peace. We shall live in peace today. Today, it's deep in my heart. Yes, I truly believe that we shall overcome someday. We are not afraid. No, we are not afraid. I said we are not afraid today. Yes, deep in my heart, I truly believe that we shall overcome. Misschien moeilijke tijden. Yes, we shall overcome. Misschien donkere tijden. Yes, we shall overcome we shall overcome. Yes, we shall overcome someday. Thank you. Dank u wel. Volgende nummer is een van mijn favoriete nummers. Een Nederlandstalig nummer. Het is van de 3 J's. Die komen uit Volendam.
En het lied zegt heel simpel, je vecht niet alleen. Soms lijkt het als je door dingen heen gaat dat je er alleen voor staat. Dus ik wil eigenlijk vragen, als je iemand naast je hebt staan waar je heel veel van houdt, hou diegene even stevig vast. Dat mag nu. Hou hem of haar even stevig vast. Het is een win-win situatie. Eén, je krijgt gelijk wat warmer. En je deelt gelijk even de liefde met elkaar. Want er moet meer liefde komen, vind ik. Weet je, schat, je ziet het soms een beetje zwart. Soms lijkt de wereld om je heen koud en gemeen. En je strijdt omdat de aarde lijdt. Zelfs als de zon voorgoed verdween, je was nooit alleen. Want je hebt de tijd, de eeuwigheid, de verbeelding aan je zijn. En je weet, daar zal ik altijd zijn. Als je mij belooft dat je blijft geloven, dat de mens krijgt wat hij geeft. In je grootste zorg zit de hoop verborgen, dat wie lief heeft overleefd. Stil maar lief, je piekert, want het wil maar niet. Ga waar de wind je vleugels geeft, ontstijg je verdriet. En je vraagt wie dan de aarde draagt. Kijk naar de zon, de bronzen scheen. Je was nooit alleen. Want je hebt de tijd, de eeuwigheid, de verbeelding aan je zijn. En je weet, daar zal ik altijd zijn. Als je mij belooft dat je blijft geloven, dat de mens krijgt wat hij geeft. In je grootste zorg zit de hoop verborgen, dat wie lief heeft overleeft. Als je mij belooft dat je blijft geloven, dat de mens krijgt wat hij geeft. In je grootste zorg zit de hoop verborgen, dat wie lief heeft overleefd. Dat wie lief heeft overleefd. Dat wie lief heeft Dankjewel. Ik wil eigenlijk nu het woord overgeven aan Nicola. Die staat achter me. Mag ik een warm applaus voor Nicola. Goedenavond, lieve mensen. Wat geweldig om te zien dat zoveel mensen, ondanks de weersomstandigheden, hier naartoe zijn gekomen. Wat is dit gaaf, wat is dit bijzonder. En kerst draait om saamhorigheid, om samen zijn. En dat geeft ons een warm gevoel. En ik stel voor dat we even elkaar een hand geven of een knuffel, een vuistje, maakt niet uit. Draai je even om.
Loop even naar iemand toe, ga even naar iemand toe en wens die persoon alvast een heel fijn kerstfeest toe. En gezellige dagen. En geluk en vrede. Ja, maar daar gaat het toch om. En ik hoop dat je tijdens het handje schudden, wat ook even een beetje warm bent geworden. Ik heb beloofd om een korte overdenking te houden en daar wil ik me ook aan houden. En het thema wat ik gekozen heb is de volgende. The most wonderful time of the year. Kerst. The most wonderful time of the year. Lieve mensen, wat is dit bijzonder? En wat mogen we dankbaar zijn voor de mensen die dit gefaciliteerd en georganiseerd hebben. En zullen we de familie van der Meulen en degene die hen mee hebben geholpen een warm applaus geven van dankbaarheid en waardering. Het is geweldig om hier in Oldkerk, in het prachtige Trienwolde, een openlucht kerstconcert te hebben als deze. Mijn naam, het is al even in het begin gezegd, is Nicola van Amerom. Ik ben bijna 30 jaar predikant in wat nu heet City Life Church Leeuwarden. En ik beschouw het als een heel groot voorrecht, luister goed, om in mijn eigen dorp, waar ik met mijn gezin met heel veel plezier woon, deze overdenking te houden. Want kerst is een tijd van zang en muziek, van gezelligheid en gulheid. Kerst is een tijd om te delen. Een tijd om lief te hebben, een tijd om naar elkaar om te zien. Volgens Dr. Steven Joseph, een klinisch psycholoog, blijkt dat er een positieve relatie bestaat tussen geluk en geloof. Hij zei, het is zo belangrijk dat de nadruk in je leven niet op het materiële ligt, maar op het belang van betrokkenheid bij je gemeenschap. En liefdevol medeleven met elkaar. En kerst, zegt hij, herinnert ons aan die boodschap. Een boodschap die duidelijk tot ons komt in het evangelie. Want daarin staat, lieve mensen, laten we elkaar lief hebben. Want de liefde komt uit God voort. En God heeft ons laten zien hoe groot, immens groot zijn liefde voor ons is. Door zijn enige zoon naar deze slechte wereld te sturen. En door hem wilde God ons een nieuw leven geven. Het is zo mooi dat we hier met elkaar kunnen zijn, maar ook met de Oekraïners die hier opgevangen worden. Nogmaals welkom, fijn dat jullie hier zijn. Weet je, tijdens kerst zijn we vaak wat aardiger naar elkaar toe dan tijdens de rest van het jaar. We zeggen misschien wat leukere dingen tegen elkaar. We sturen elkaar lieve, mooie, bemoedigende kaartjes toe. We troosten elkaar. We zoeken elkaar op om gezellig met elkaar samen te zijn, te eten of te drinken. En daarom is kerst een tijd dat we gevoeld worden met een gevoel van warmte en saamhorigheid. En ik noem dit het kerstgevoel. Maar als we eerlijk zijn, 25 december is afgelopen, dan bergen we de versieringen en de cadeaus op. Samen helaas met het kerstgevoel of de kerstgedachte. Je weet wel, dat gevoel dat ons vriendelijker en vrijgeviger maakte naar elkaar toe. Een dichter zei eens dit. Ik zou willen dat we het kerstgevoel in potjes konden doen. En elke maand een nieuw potje konden opentrekken. Zodat het niet zou ophouden, het hele jaar door. Het gevoel van kerst. Van warmte. Van saamhorigheid. Hoe gaaf zou het zijn als we hier in de Trienwolde dat kerstgevoel elke maand uit zo'n potje konden opentrekken. Zodat het een levensstijl wordt. En dat we elke dag in een kerststemming kunnen verkeren. Hoe gaaf zou het zijn als we elkaar en mensen om ons heen op een andere manier konden aankijken. En op een andere manier konden behandelen, zoals we zelf ook behandeld willen worden. Niet alleen tijdens een leuk seizoen van feestvieren, maar het hele jaar door. Wat als we niet van het slechte uitgaan van een ander, maar juist van het beste, van het goede. Wat als we anderen het voordeel van de twijfel zouden geven als het gaat om hun gedrag naar ons toe? Weet je, God ging letterlijk in onze schoenen staan. Hij kroop als het ware in onze huid door mens te worden.
Op die manier kan hij in elk opzicht met ons meevoelen. En mogen wij ook leren om mee te voelen met andere mensen. In nood, of die pijn hebben, die verdrietig zijn. Het zou goed zijn om te beseffen dat ieder mens iets heeft wat ze verdriet doen. En dat we allemaal, wie dan ook, extra genade nodig hebben. Extra liefde, extra vriendelijkheid. Juist in deze tijd, juist in deze dagen. Of we nu arm zijn of rijk, jong of oud, dat maakt niet uit. Denk aan die vrouw die onattent leek, je net afsneed bij de winkel. Misschien voordrong bij de kassa. Misschien ligt haar leven wel in puin. Omdat ze net een miskraam heeft gehad. Of die jongen in de klas die constant vervelend doet en anderen lastig valt. Misschien liggen zijn ouders wel in een echtscheiding. En kan hij niet omgaan met zijn pijn. Of dat een plaats geven. Of denk aan die leerkracht die uitvalt naar zijn leerlingen. Maar misschien wel omdat zijn vrouw ernstig ziek op bed ligt. Weet je, iedereen heeft een verhaal. Iedereen heeft een achtergrond. Iedereen draagt misschien wel pijn in zich mee. En iedereen heeft om die reden extra genade en extra liefde nodig. Laten we iedereen dezelfde genade aanbieden die wij ook zelf van anderen verwachten. En weet je, de kerstgedachte, het hele jaar door vasthouden. Door de gouden regel van Jezus Christus toe te passen. Behandel anderen steeds zoals je zou willen dat ze jou behandelen. Want dat is het hart van God. Dat is waar Gods hart naar uitgaat. Laat elke dag van je leven the most wonderful time of the year zijn. En laat dat met elkaar doen. Want je vecht nooit alleen. Je staat er niet alleen voor. Ook de mensen uit de Oekraïne zijn hier om samen met ons het kerstfeest te vieren. Ze staan er niet alleen voor. Weet je, de vreugde die jij anderen geeft, is de vreugde die je ook terugkrijgt. Niet alleen met kerst, maar het hele jaar door. Hoe meer je arme, eenzame, verdrietige mensen zegent, hoe meer datgene waar jouw hart over beschikt, terugkomt naar jou toe om jou blij te maken. In het evangelie staat er dit. Wees goed voor elkaar en vol medeleven. En vergeef elkaar, zoals God in Christus jullie vergeven heeft. Dus, lieve mensen hier, in de Trienwolde en daarbuiten die hier naartoe zijn gekomen. Trek elke maand, elke dag dat potje met die kerstgedachten of dat kerstgebaar, dat kerstgevoel open. En vraag aan degene die naast je staat, die in je leefomgeving verkeert. Kan ik iets voor je doen? Kan ik iets voor je betekenen? Kan ik iets voor je zijn? Ja, ook in dit wrange seizoen met zijn kruipend venijn. Kan ik iets voor je zijn? Met een blik of een gebaar. Met een arm om je heen. Zodat er iets minder schrijnt. En je niet zo alleen hoeft te blijven staan. Lieve mensen, ik wens jullie liefdevolle en samenhorige feestdagen toe. En alvast een heel gelukkig nieuwjaar. En the most wonderful time of your life. Een gezegend en vrolijk kerstfeest toegewenst. God zegene jullie. Kan ik iets voor je doen? Kan ik iets voor je zijn? In het wrange seizoen, het verkruipend venijn. Kan ik iets voor je zijn? Met een blik, een gebaar, met een arm om je heen. Of een hand uit je haar. Kan ik iets voor je doen? Met een blik, met een woord. Dat doet denken aan toen. Dat je even weer voort. Is er iets wat je wilt? Dat de stilte verstoort.
in het kaal en het kil, wat je graag van me hoort. Is er iets wat ik doen kan, wat je helpt in de pijn, wat iets voor je betekent, wil ik graag voor je zijn. Kan ik iets voor je zijn in je grote gemis, omdat wie je zo lief had er nu niet meer is? Kan ik iets voor je doen, misschien een lied, een gedicht, dat je wanhoop benoemt en je last iets verlicht? Waar je droevig van wordt, maar toch huilend om lacht, wat je dagen verkort en je nachten verzacht. Oh, is er iets wat ik doen kan, dat troost in je verdriet? Want straks moet je weer verder, ook al wil je nog niet. Is er iets wat ik doen kan, wat je helpt in de pijn, wat iets voor je betekent, wil ik graag voor je zijn. Kan ik iets voor je zijn, een soort arm om je heen, zodat het iets minder schrijnt en je niet zo alleen. Wauw. Ja, dit nummer is heel speciaal voor mij. Ook om het hier te mogen zingen, omdat ik een aantal jaren geleden in The Passion dit nummer als slotlied mocht zingen. En aan de hand van dit nummer kreeg ik een reactie binnen van iemand die ziek was, die in een koor zong. Een dame die al reeds in een hospice lag. En ze zei dat het nummer haar zo kracht gaf. En dat raakte mij, dat je door een simpel gebaar iemand zo mag raken. En dat is eigenlijk mijn wens voor komend jaar, dat u, dat ik, dat jij, dat wij mensen mogen raken met liefde. Dat we mensen mogen raken met een arm om hun heen of een schouder. En dat er minder ruzies mogen zijn, minder ongelijkheid. Maar dat we er samen beter van mogen worden. Zullen we dat proberen? Ik hoor jullie niet. Zullen we dat proberen? Oh, gelukkig. Het volgende nummer zegt change will come. Change will come. Oh, oh. When your world is cold and lonely, yes, and time seems like it's standing still. If what in your heart you find troubles only, then remember it won't always be uphill. Change will come for you, yes. Change will come for you. When your hope is gone or tainted, and your breath is slowly running out. You see, if the picture perfect life you made is overpainted, then remember it will always come right back around.
change will come for you. Yes, change will come for you. Oh, change will come for you. Change will come for you. Dames en heren, Elvis. Change will come for you, you and you. Change will come for you. Oh, change will come for you. Change will come for you. Can I say it again? Change will come for you. Just keep holding on. Change will come for you. In the midst of your trials, change will come for you. Change will come for you. Wauw. Het volgende en bijna het laatste nummer alweer. Ja, ik had gehoopt op een A, dus ik ga het nog een keer proberen. Het volgende en tevens bijna laatste nummer. Zo spontaan hier in Friesland, hè? Zo spontaan. Geweldig. Ik denk dat u dit nummer wellicht kent. Bridge over Troubled Water. Ja? En ik zei het aan het begin, hè? U maakt onderdeel uit van het koor. Dus je mag gewoon lekker meezingen. Yeah. Oh, no. When you're weary, you're feeling small. When tears are in your eyes, I will dry them all. I'm on your side. Yes, I am. Oh, when times get rough and friends just can't be found, like a bridge over troubled water, I will lay me down like a bridge over troubled water. I will lay me down. Yeah. Sail on, silver girl. Just sail on by, sail on by. Your time has come. Your time has come to shine. And all your dreams, they are on their way. Yes, they are, yes, they are.
they shine. Oh, if you ever need a friend, if you ever need a friend, I'll be standing right behind. So like a bridge over troubled water, I will lay me down like a bridge over troubled water. I will lay me down. Nog één keer jullie. Like a said I will lay, I will like a bridge, like a bridge over troubled water. I will lay me down. Oké, we zijn nu aangekomen bij echt het laatste nummer. Ah, het is zo spontaan ook, hè? Geweldig publiek hier. Ik kom zeker terug. Maar voordat ik dat ga doen, wil ik u nog even op attenderen dat aan mijn linkerkant en wellicht uw rechterkant volgens mij drinken aan die kant en wat lekkers aan die kant te halen is. Dus schroom niet als we straks afgelopen is om daar nog even wat te halen. Loop niet gelijk weg. Maak even een babbeltje met een buurman of buurvrouw. Het nummer dat we nu gaan doen heet Alles komt goed. Alles komt goed. Ik denk dat het een mooie afsluiter is om tegen je buurman of tegen je buurvrouw te zeggen: alles komt goed. Alles komt goed. Moeilijk, de juiste woorden vinden, het is zo moeilijk. Twijfel, wat je zegt kan kosten, wat je liever nog even bij je houdt. Gebroken, de muren om je hart niet meer gesloten. Blijf geloven in alles wat je bent en lief. Beloof dat je de deuren niet meer sluit. Want ik weet nog goed, het is niet te laat om opnieuw te bouwen. Weer te gaan houden van wie je bent. Oh, het is niet te laat om vast te houden. Weer te vertrouwen in het moment. De storm zou razen uit het veld geslagen, maar er is altijd een weg terug. Oh, het is niet te laat, nooit te laat. Ik zal blijven wachten en de pijn verzachten. Alles komt goed. Oh, ja, alles komt goed. Anders, ik zie met elke stap hoe je verandert. Oh, het wordt beter. Niets is meer hetzelfde, het wordt beter. Oh. En ik weet nog goed, het is... Kom met die handen, zeg het. Niet te laat om opnieuw te bouwen. Weer te gaan houden van wie je bent. Oh, het is niet te laat om vast te houden. Weer te vertrouwen in het moment. De storm zou razen uit het veld geslagen, maar er is altijd een weg terug. Oh, het is niet te laat, nooit te laat. Ik zal blijven
alles komt goed. Oh, oh, alles komt goed. Ja, alles komt goed. Oh. Thank you. Ja, ik heb gezegd dat dit het laatste nummer was, hè? Dat zei ik, hè? Maar omdat jullie zo geweldig publiek zijn, doe ik er gewoon nog 1. Dat doe ik gewoon. Niet omdat het moet, maar omdat het kan. Maar ik wil wel even checken of jullie het nummer kennen. Feliz Navidad. Kennen jullie dat? Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Op je allerhard, say. Nee, dat kan veel harder, joh. Kom op. Say. Ja, dat lijkt er een beetje meer op. Kom op. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. I wanna wish you, I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Whoa, oh, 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 oh. Feliz Navidad. Hey, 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 hey. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Oh, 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 oh. Feliz Navidad. Hey, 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 hey. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Oké, dan komt hij op je allerhart. I wanna. Goed publiek, zeg. I wanna wish from the bottom of my heart. I wanna wish you. Hey, hey. Whoa. From the bottom. Oké, voordat ik echt afsluit wil ik nogmaals Elvis. Mag ik een hartelijk applaus voor Elvis? En deze geweldige Italiaanse mi fratello Simone Cesarini. Mijn naam is Dwight Dissels en ik ben heel vereerd om hier te mogen zijn samen met jullie. En oprecht wens ik jullie allemaal een heel gelukkig 2023 toe in goede gezondheid. Met heel veel liefde en eigenlijk heel veel knuffels en schouders om op te leunen en te steunen. Maar wees zelf ook een schouder om voor je buurman of voor je buurvrouw. En ja, tot slot eigenlijk. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. For the last time, I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Hartelijk dank. Fijne feestdagen en alvast een gelukkig 2023.